Breda Nu. Hoi, ik ben Filip. Leuk dat je kijkt en dit is het weekoverzicht. Afgelopen zondag 8 maart heeft Stichting Brood en Rozen speciaal voor Internationale Vrouwendag een evenement georganiseerd om zo vrouwen financieel onafhankelijk te maken. U bent van Stichting Brood en Rozen en u heeft deze dag, wou ik zeggen, maar er zit veel meer aan vooraf mee georganiseerd. Waarom heeft u zich hier zo hard voor gemaakt? Nou, het jaar 2020 is een heel belangrijk jaar voor vrouwenrechten. Dus dat betekent dat we juist in dit jaar ervoor moeten zorgen dat vrouwen financieel onafhankelijk gaan worden. Want financiële onafhankelijkheid is een heel belangrijk recht voor vrouwen. Wat doet uw stichting verder nog, Brood en Rozen? Nou, wat onze Goede Doelenorganisatie doet, is wij geven een bewustzijnsprogramma aan vrouwen in een uitkeringssituatie. En door dat bewustzijnsprogramma worden onze vrouwen bewust gemaakt van hun talenten, van hun vaardigheden. De afgelopen 6 weken hebben onze vrouwen een bewustzijnsprogramma doorlopen, waarin ze dus aan hun talenten en vaardigheden gewerkt hebben. Na die 6 weken ontmoeten ze dus vandaag op Internationale Vrouwendag een heer uit het bedrijfsleven, die samen met zijn dame iets gaat doen aan die financiële onafhankelijkheid. Prachtig initiatief, denk ik zo. En ik begreep ook dat er een heleboel matches gemaakt zijn en vrouwen echt een stap verder kunnen gaan vanaf morgen eigenlijk. Gaat het een vervolg krijgen volgend jaar? Uiteraard. Nou, de date zit erop. Er zat natuurlijk een heel traject aan vooraf aan deze middag. Hoe was dat voor u om hier aan mee te doen? Ja, dat was bijzonder dat ik daarvoor uitgekozen ben. En ik heb echt ontzettend veel van geleerd. En er zijn, ook al waren er heel veel dingen waarvan ik dacht, oh, daar weet ik wel wat van. Het is toch weer heel anders als je in een groep zit. Je ontdekt daar toch weer met in je achterhoofd, wat heeft dit voor zin als ik straks ga werken? Wat kan ik er dan mee? Dan ga je toch weer op een hele andere manier ernaar kijken. Dus ik heb daar op die manier toch heel veel van kunnen leren. En voor u als topman om hierbij aanwezig te zijn, wat heeft het voor u gebracht? Nou, heel veel, heel bijzonder eigenlijk. Op enig moment dacht ik, wie is nou aan het solliciteren bij wie? En ik dacht ook, wat is er mis in onze samenleving dat zij geen baan heeft? En getalenteerde vrouw, goed opgeleid en kan zo bij elk bedrijf aan de slag, denk ik dan. En het is wel leuk dat je daar nu een kans voor kunt bieden. En ook belangrijk niet alleen te denken over de baan voor de korte termijn, maar wat wil je verder met je leven en welke baan ga je straks doen? En het voelt wel goed dat je daar een opstapje in kunt geven naar iemand en voor iemand om uiteindelijk verder te gaan met het leven. En dat is toch dat is mooi. Voor mij was het eerste verrassing. Ik wist niet wat ik kan verwachten. Maar nu als ik zie het eindresultaat, ik ben blij. Wat ik heb meegemaakt, ja. Ja, heel spannend ook wel, maar ook heel erg leuk. Want je hebt wel bepaalde ideeën, maar je weet nooit precies hoe dat die dan in de praktijk tot uiting gaan komen en vorm krijgen. En ik vond het heel erg leuk om Soegraad te leren kennen. En we hebben nog iemand die bij ons waarschijnlijk komt werken, Karima. En daar kijk ik ook naar uit om gewoon dat proces te begeleiden zo goed mogelijk. Erg leuk, ja. Op de Heide in Breda werd een workshop Speuren voor Honden gegeven. Onze hondenexpert Ilona was erbij. Nou, ik heb een border collie die niet zo leuk is met andere honden. En toen was ik op zoek gegaan naar een hobby waarbij hij zelfstandig kan werken, waarin hij meer hond leert zijn en meer zelfvertrouwen krijgt en niet per se in direct contact met andere honden hoeft te komen. En toen kwam ik eigenlijk vrij snel bij het speuren uit. Ik denk een jaar of 7 geleden. En ik ben nooit meer weggegaan. Het is verslavend. Ja, ik train al bij Marjolein en ik wist dat deze speurworkshop gegeven zou worden. Ja, superleuk om met je hond te werken. Ik zag dat het nu alleen maar kokkenspaneeltjes zijn. Is het zo dat alle honden het kunnen doen? Ja, alle honden kunnen speuren. Vandaag is toevallig een besloten workshop met allemaal kokkenbaasjes. Maar in principe kan elke hond speuren. En ik zeg altijd dat elke hond kan speuren, maar niet allemaal op hetzelfde niveau. En omdat de lessen op maat worden gegeven, is inderdaad iedereen welkom. Kijk, geurartikel wel aangeboden. We fanatiek geroken. En de hond die gaat fanatiek richting degene die verstopt is.
neus aan de grond, goed ruiken, informatie verzamelen. En de spoorloper of de vermiste persoon is gevonden. Dit is dan het stukje mentrailen. Hoe bent u zo op het speuren gekomen? Mijn vorige hond had een rugprobleem, dus die mocht eigenlijk niks meer. En het speuren kon die wel vanwege zijn rug. Dus zo zijn we in het speuren gerold en verslaafd aan geraakt. 7 horeca-gerelateerde bedrijven zijn samengekomen om zo één geheel te creëren. De Horeca en Hospitality Academie. De Horeca en Hospitality Academie die hebben eigenlijk 2 ambities. De eerste is mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, statushouders, een kwetsbare doelgroep begeleiden naar betaald werk. In de horeca, in de hospitality-branche, dat kan heel breed zijn. En de andere ambitie is dat wij medewerkers in de horeca willen bijscholen, omscholen, herscholen, om die steviger te maken als werknemer in de horeca. Dat die ook toekomstperspectief hebben, dat die ook carrièrekansen krijgen en dat die op die manier ook behouden blijven voor de horeca. En dat je de kwaliteit omhoog kan brengen. Waarom verbind jij je aan dit nieuwe initiatief? Nou, wat je ziet is dat we met al die partners eigenlijk al samenwerkten. Dat was wel eens wat versnipperd. Dus daarom nu het samenvoegen van al die partners maakt dat we nog slagvaardiger kunnen zijn. En nog meer mensen uit een uitkeringssituatie, het gastvrije beroep, de horeca in kunnen begeleiden. Ik ben zelf Marijn van Dijken, voorzitter van de Koninklijke Horeca Nederland, afdeling Breda. En wij zijn eigenlijk al een aantal jaren bezig om het personeelstekort in de horeca terug te dringen. Dat blijkt best wel lastig te zijn. Dus met deze samenwerking hopen we de drempel voor de ondernemers vooral te verlagen en te zorgen dat we makkelijker instromers de horeca in kunnen krijgen. Ik denk dat het de tijd is dat we met z'n allen ervoor moeten staan dat de horeca gewoon weer wat naar een hoger niveau getild wordt. Het gat opgevangen wordt wat er op dit moment gewoon is. En ik denk dat niemand dat alleen kan. Je moet dit doen met samenwerkende partijen. En ik ben heel blij dat wij ons hieraan kunnen verbinden. En op welke manier precies? Nou, het is zeg maar zo, hè. Sommige mensen zijn nog helemaal niet horeca geschoold. Die kunnen ze een stukje op laten leiden voor ze gaan beginnen bij de horecabedrijven. Andere werknemers zijn al in de horeca bijvoorbeeld actief, maar willen een stapje omhoog. En die kunnen zich om laten scholen binnen deze samenwerking. Dus er zijn best wel wat mogelijkheden zeg maar, om mensen te behouden, maar ook te laten instromen. Ik vind het belangrijk dat we samen met de Koninklijke Horeca Nederland, andere partijen, ervoor zorgen dat we meer mensen nog aan het werk krijgen in de horeca. En ik zag laatst de onderzoeken en er bleek dat er heel veel behoefte is aan mensen in de horeca en juist in de beroepen waar wij ze in opleiden. En wat willen jullie uiteindelijk bereiken? Dat we nog meer mensen kunnen opleiden voor de horeca. Dat er meer mensen die nu nog even langs de kant staan aan het werk komen. En dat ze heel goed gekwalificeerd aan de slag kunnen in de horeca. Ja, we willen dat bereiken door echt met z'n allen te zorgen dat wat we doen, dat we goed doen. De expertise van elkaar gebruiken. Zorgen dat het 1 aanspreekpunt is waar iedereen op binnen kan stappen. Nou, dat is hier bij Curio. En zorgen dat we de krachten bundelen. Ja, en daardoor gewoon een goede partner worden van elkaar. Nou, we hebben nu de samenwerking gesloten met 7 verschillende partijen. En ik denk dat als we samen optrekken met de gemeente, met het bedrijfsleven, met alle opleiders, ja, dan kunnen we echt een verschil maken. Uiteindelijk willen we bereiken dat er meer mensen die nu een afstand tot de arbeidsmarkt hebben, duurzaam, gastvrij in de horeca kunnen gaan werken. En daar hebben we al deze partners voor nodig om dat tot een goed eind te brengen. Afgelopen week was het Nationale Restaurantweek. Daarom gingen wij de straat op met de vraag, wat is jouw favoriete restaurant in Breda? Dat is een goeie. Zuid, ja. Ik denk Il Padrino wel. Ik ben fan van Italiaans, dus. Lastig. Ik ga vaak uit eten bij Varietal en Pizza eigenlijk. Maar dat is puur omdat het goedkoop is en lekkere pizza. Dus denk dat. En waarom? Nou, door de kaart, zeg maar. De aparte gerechten. En de sfeer. Dat vind ik ook allemaal wel leuk. En waarom? Ik heb familie wonen in Italië, dus dat is eigenlijk met de paplepel ingegoten zo. En wat is je favoriete Italiaanse gerecht? Knoflookgambas. Wel ik niet, maar bij de Korenmaar komen we regelmatig. En bij de kolonie hier, daar zijn wel de favorieten. Ja, eigenlijk alles wel met vlees erin, zeg maar, waar je vlees kan eten. En waar ga je het vaakst naartoe? Tot nu toe bij Rodeo of bij hier Park met de C of
bij Luce ben ik ook één keer geweest, of bij Confuego. Nee, het is een beetje net alsof het een sterrenrestaurant is. Ja, dus geen doorsnee menu. En wat is uw favoriete gerecht? Dat weet ik niet. Favoriet? Iets met vis. Want oude vis, Lades. Lades. Een Turks restaurant, ja, vinden lekker. We. Goede kwaliteit, ja, voor een goede prijs, ja, en super goede bediening, ja, dus prima. Heel goed. Bij Charelli, denk ik. Waarom? Ja, de ambiance en ook gewoon de, ja, gewoon de kaart, maar ook wel een beetje speciaal. En dan heb ik het liefst de biefstuk daar zo. Het zusje. Waarom? Ja, omdat je daar van alles en nog wat kan eten. Lekker lang kan zitten. Ja, waarom? Lekker bekken, hè? Het is echt de seniorenstad, hè? De stad van het zuiden. Dus de mensen die doen daar ook aan mee. Nou, dit was hem weer. Bedankt voor het kijken. Onthoud, geen handschudden. En houdoe! Breda Nu.